Ik ben dus Erwin Lennarts, sinds 2005 voorzitter van de Stichting Waalwieler Wijnfeesten. Ik weet niet veel van wijnbouw, wel van feestjes vieren. Ik hou van Limburgse wijn en van Hasseltje Genever ook een beetje. Waalwieler, waar ligt dat? Dat ligt tussen Maastricht en Aken, zo'n beetje op de Rijksweg. En een klein dorpje van 400 inwoners, maar in de jaren 70 werden daar al... In de jaren 70 werden daar de eerste wijngaard aangelegd. Een mini-wijngaard door een hobby-wijnboer. En even later volgden er nog 2 wijngaarden bij. We hebben dus 3 wijngaarden, inmiddels alweer 4. En wij vinden het mooi om daar die Limburgse wijn te promoten. Hoe doen we dat met ons Waalwieler Wijnfeest? Hoe is dat ontstaan? Wijn, Vibe en Gezang, daar gaat het zo'n beetje over. Want in 1999 bracht ons dameskoor een excursie naar de wijngaard. Daar werd gedronken natuurlijk, er werd gezongen en er werd een wijnkoningin zomaar gekroond. Toen dachten enkele mensen in het dorp, dat is leuk, dat moeten we vaker doen. Daar gaan we een traditionele, officieel feest van maken. En dus werd in 2000 het eerste Waalwieler Wijnfeest georganiseerd. Een kleine tent, 200 mensen ongeveer daar. We hadden zelfs 2 kratjes bier mee naar boven genomen voor de mensen die dachten van, goh, die willen ook wel bier drinken. En omdat de kwaliteit en de kwantiteit van onze wijnen toen der tijd nog niet zo groot waren, hadden we wat wijnflessen uit de moezel gehaald. We hadden daar de etiketjes vanaf gehaald, hadden daar Waalwieler Wijnfeest opgeplakt. En we hebben een gezellig feest gehad met hapjes, live muziek. Normaal zouden die foto's moeten gaan, maar die gaan niet. Ja, daarom. Want ik heb wat foto's meegenomen van het wijnfeest. Dus goed, wij begonnen daar in 2000 met dat wijnfeest. En toen hebben wij daar gezellig gefeest. En dat is zo langzaamaan gegroeid. Inmiddels zitten wij rond de 1000 inwoners, want we zijn nu 25 jaar verder. En we pakken ook al lang niet meer die wijn uit de moezel, want onze kwaliteit, de kwaliteit van onze wijnen in de regio en ook de kwantiteit zijn nu voldoende dat wij ons hele feest en alle bezoekers kunnen laten genieten van de Limburgse wijnen. Wij nodigen daarvoor altijd amateurwijnboeren uit. Kleine wijnboeren uit de omgeving die nog niet zo commercieel werken, die dus de prijzen nog een beetje schappelijk kunnen houden. Want zo willen wij dat ook doen. Wij willen een feest houden voor mensen, mensen laten kennismaken met de Limburgse wijn, zonder dat ze daar flink de beurs voor moeten trekken. En dat lukt nog altijd prima. Dat bier dat nemen we trouwens niet meer mee, want bij de eerste keer ging maar een half kratje op, dus dat hebben we meteen weggelaten. We doen het allemaal met vrijwilligers. En we doen dat altijd op de laatste zondag van september, stevast. Dat is altijd soms moeilijk om daar wijnboeren voor uit te nodigen, want die zitten dan meestal midden in hun oogsttijd. Dat begrijpen wij ook, maar we doen het toch altijd met een aantal wijnboeren uit de omgeving die we uitnodigen. En die dan hun wijnen laten proeven. We roepen ook nog steeds altijd een wijnkoningin uit. Dat is een traditie geworden inmiddels. Dat is volgens mij de enige wijnkoningin, echte officiële, die wij in Nederland hebben. We zijn ook in 2005 zijn wij officieel benoemd door de gemeente Gulpen-Wittem als wijndorp. Inmiddels mogen volgens mij zich meer dorpen in het Nederlands Limburg wijndorp noemen, maar wij zijn nog steeds officieel. We hebben ook een keer de uitstralingsprijs gewonnen van de gemeente Gulpen-Wittem, als feit dat wij dus toch veel mensen naar onze gemeente trekken met ons wijnfeest. Ja, en wat doen we? We doen heel makkelijk gewoon, we zetten een tent neer te midden van de wijngaarden, we nodigen die wijnboeren uit, we laten het publiek komen voor de Hollanders, het is gratis. En we laten mensen proeven van die wijnen, we hebben muziek en we hebben gewoon gratis rondleidingen door onze wijnboeren, door de wijngaarden. Dat is eigenlijk wat wij doen. Daarmee proberen wij de wijn, de Limburgse wijn, te promoten. En zoals ik zeg, inmiddels komen er over de 1000 mensen naar ons feest uit de hele regio. Er zijn zelfs mensen die uit Noord-Holland komen, speciaal dat weekend naar ons dorp. We hebben zelfs een Belgische zanger, accordeonist uitgenodigd. En we hebben ook inderdaad grensoverschrijdende samenwerking. Want wij nodigen af en toe wijnboeren uit de Voerstreek zelfs uit om met ons dit wijnfeest te komen vieren. Goed, wanneer is dit altijd? De laatste zondag van september doen we dat. En dan bent u allen uitgenodigd. En dan zingen we ook een speciaal wijnlied. En speciaal voor u
wil ik dat nu even toch met jullie gaan zingen. Voordat ik eerst heb gezegd nog even dat er ook een Limburg Wijnmarathon is sinds 3 jaar. Ook heel mooi. Moet u ook maar eens op de website kijken. Maar we gaan even samen zingen het lied van de Wienkoningin. Dat is het Limburgs plat, maar we hebben het ondertiteld als het goed is. De auto komt, niet schrikken, hij komt vrij hard binnen. Oh, valt mee nog, hè? Dobby de Ranke wil verder bedanken. De dochter van Bacchus, als Wienkoningin, was toen was als schenken, wil vergeren drinken. De dochter van Bacchus, als Wienkoningin. De tinteling in het glaasboeket verwend ons naast, hing smaakvol en rond en met mate gezond, langs Sinzelbacher en de Maas. Je mag meezingen, hè? Door wie Ranke wil ik bedanken. De dochter van Bacchus, als Wienkoningin. Was du als schenken, wil vergeren drinken. De dochter van Bacchus, als Wienkoningin. Wat ons altijd weer verbaast, bij asperges, kies en haas. Een genot voor de mond van de Limburgse grond, langs Sinzelbacher en de Maas. Hoor jullie niet zingen, hè? Dobby de Ranke wil verdig bedanken. De dochter van Bacchus, als Wienkoningin. Ah, dank u wel. 29 september dus, laatste zondag van september, Waalwieler Wijnfeest. Allen uitgenodigd. Dan kunnen jullie het hele liedje meezingen.